De regenworm en zijn moeder, door Annie M. G. Schmid. Er was een regenworm in Sneek die altijd naar de sterren keek en fluisterde, hoe schoon, hoe schoon. Zijn moeder zei, doe toch gewoon, kijk naar beneden, naar de grond, dat is normaal, dat is gezond, kijk naar beneden, zoals ik. En toen kwam de leeuwerik. Het wormpje dat naar boven staarde, zag hem op tijd en kroop in de aarde. Maar moeder, die naar beneden keek, werd opgegeten, daar in Sneek. Dus doe nooit wat je moeder zegt, dan komt het allemaal terecht.